Quizás para el holandés y europeo lo está algo extraño para constatar que el reino está consiste de 4 territorios, pero el embajador holandés de reino avisa recientemente en New York en el debate entre candidatos para asiento europeo del Consejo de Seguridad de Naciones Unidas. Reino debatir para uno de 3 asientos no permanentes del Consejo aquí. El embajador Karel van Oosterom mostra atención evidente para Curaçao, Sint Maarten y Aruba, que él espera de convencer un candidato de isla chiquito en el mundo que el reino está compartiendo un reto climatológico. Holanda me será discutir asiento no permanente con Suiza y Italia. Embajador Oosterom quiere que logre una solución elegante. En su comentario, está une también diplomático de Partij van de Arbeid y minister de Relations Exterior Bert Koenders. Uiteraard hadden we liever gezien dat we de volle zetel hadden gewonnen. Maar het is een mooie oplossing om ervoor te zorgen dat hetgene wat de algemene vergadering liet zien, namelijk een padstelling van 95 tegen 95, een soort remise, hoe je die het beste kon vertalen in een praktische oplossing. En dat was 1 jaar voor Nederland en 1 jaar voor Italië. Het is een heel mooie uitslag. Dat betekent dat het Koninkrijk gezamenlijk Aruba, Curaçao, Sint Maarten en het Europese deel van het Koninkrijk gezamenlijk aan de machtigste tafel in de wereld zitten, de Veiligheidsraad, waar geprobeerd wordt oplossingen te vinden voor alle grote problemen in de wereld. Dat is fantastisch. Dat gaan we ook gezamenlijk als Koninkrijk doen. Ik ben ook zeer dankbaar voor die samenwerking die we daar hebben. Natuurlijk hadden we liever 2 jaar waren we er geweest. We waren er heel dichtbij, 3 stemmen. Dat lukte net niet. Toen hebben we onze kaarten geteld en hebben we gezamenlijk om tafel gezeten en hebben we gezegd wat doen we. En daar is uitgekomen en daar ben ik heel blij om dat we nu met Italië een zetel delen voor 2 jaar. Wat wij echt heel bijzonder vinden, dat de nieuwe structuur van het Koninkrijk zoals die sinds 2010 heeft vormgekregen, dat die in de campagne zo duidelijk naar voren is gekomen. Omdat alle regeringen van de 4 landen binnen het Koninkrijk hun eigen rol hebben gespeeld. En dat ik hier met Aruba spreek, ik wil in het bijzonder een woord van dank uitspreken voor het enorme werk, de enorme inzet, de enorme impact die minister-president Eenman heeft gehad. Dat was echt geweldig. Zowel gedurende de hele campagne als met outreach in de afgelopen dagen. Hij heeft echt heel veel mensen overtuigd om op ons te stemmen. En verder ook vandaag en gisteren dat minister Sevinger erbij was, had ook heel veel nut. Want je bent met een aantal politici hier en politici hebben een enorme impact op collega's die op ons moeten stemmen. En ook minister Sevinger heeft heel veel werk gedaan. Maar vooral minister-president Eenman was echt een geweldige aanwinst voor de campagne. En denk ik een van de cruciale spelers om ervoor te zorgen dat we toch eigenlijk gewonnen hebben vandaag. U profiteert er niet alleen bij, u heeft een enorme inzet ook. Juist als het gaat om de onderwerpen die te maken hebben met veiligheid, met drugs, met kustbewaking, maar ook met vooral klimaat. De enorme problemen van eilandstaten. De hele campagne is eigenlijk juist over dat soort onderwerpen gegaan, die gezamenlijk het Koninkrijk raken. En waar we, als we geen oplossingen daarvoor vinden en wat meer, ja, een beetje een deuk in een pakje boter kunnen slaan, om het zo maar te zeggen, gezamenlijk, we echt op achterstand komen. En daarom is het zo belangrijk dat we dat gezamenlijk doen, hier in New York, straks in het hoogste orgaan van de wereld. Een belangrijk onderdeel van de campagne tot nu toe was het feit dat in het Koninkrijk der Nederlanden 3 kleine eilandstaten, zoals Aruba, Curaçao, Sint Maarten zijn. En nu, op het moment dat we in de Veiligheidsraad gaan zitten, zijn thema's als water, bescherming tegen water, duurzame energie, de gevolgen van klimaatverandering voor de veiligheid van landen zijn belangrijke thema's. En we hebben afgelopen jaar minister-president Eenman in de Veiligheidsraad mogen hebben. En we hopen hem, als wij erin zitten, ook daar. En we gaan er ook vanuit dat in het jaar dat wij in de Veiligheidsraad zitten, en ook in het jaar dat we Italië daarin zit, dat we ook iemand als minister-president Eenman regelmatig hier in New York mogen blijven begroeten, zodat ook het geluid van Aruba in de Veiligheidsraad goed zal blijven doordringen. Ik ben Koninkrijksminister van Buitenlandse Zaken, maar ik vind echt, we moeten heel goed met elkaar samenwerken op basis ook van gelijkheid, gelijkwaardigheid. Dat is ook mijn manier van werken. Dus we gaan gezamenlijk ook proberen, als we hier straks zitten, om invulling te geven aan die belangrijke rol in de Veiligheidsraad.